Stadshaven is dus de eerste echte ontwikkeling kanaalkom. We hebben de overkant al wel in gang gezet, maar nu aan deze kant heel heel belangrijk. En we hebben met opzet een gebouw ontworpen dat eigenlijk toch de link legt met de binnenstad. We, zoals onze filosofie altijd al geweest is, zoeken wij naar gebouwen die zich inpassen in de totaliteit in Hasselt, in dit geval. En dat gaat dus over typologie, materiaalgebruik en de kop van het gebouw, de ronding. Sluit aan op de toekomstige avenue, dus daar gaan we wat voornamere materialen gebruiken. En naarmate dat we naar de wijk gaan, naar de Heiligaardwijk, zal dat overgaan in baksteen. Met andere woorden, we zoeken integratie via materialen en typologie. Maar het gebouw zelf gaat natuurlijk ook een beetje hedendaags van vormgeving zijn, toekomstgericht. Dat is wat we met ons gebouw altijd moeten doen. Hè. We mogen niet in het verleden kijken, maar we mogen ook niet alleen naar de toekomst kijken. Dus dit twee. En ik denk dat dit gebouw dat wel goed symboliseert. We doen dat samen met de mensen van de oude, vroegere architecten van Aldoos, en Associatie en Andrea Levenaar. En we zijn samen al aan het werken als het van een 89. En het is leuk dat we in 2014 nog altijd de beste vrienden zijn en nog altijd heel boeiende architectuur maken.